Hallo allemaal vrienden, ik ben Kalla Waller. Vandaag laat ik zien hoe je Fabric Loader voor Minecraft 1.21.10 kunt downloaden en installeren. Hiervoor gaan we naar de zoekmachine en typen Fabric Minecraft. Oké, we gaan direct naar de site, klikken op downloaden, downloaden voor Windows. Zo, nu hebben we de Fabric installer. Er is ook een universeel jar bestand beschikbaar. Dit is de Fabric installer. Voor mods heb je ook de Fabric API nodig. Klik op Fabric API, dan op Files en voor 1.21.10, hier is het bestand. Ja. Selecteer het ja en klik op Downloaden. Terwijl het downloadt, open je de Fabric installer. Kies 1.21.10, klik op Installeren en klik op Ja. Klik op OK en sluit af. Verplaats het API-bestand naar je bureaublad en open de Minecraft Launcher. Hier zie je nu Fabric Loader, ga naar installaties en dan naar de map met mods. Zoek de mods map en plaats daar de Fabric API. Dat is alles. Dit was Waller. Like en abonneer je op het kanaal. Tot ziens allemaal.